vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Even terug naar de basis. Wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Overnight. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik ben vandaag hier met mevrouw Melgerts. En mevrouw Melgerts heeft nog heel veel informatie voor ons wat betreft de betaling van de algemene kinderbijslag en ook de Monicarta situatie. Mevrouw Melgerts, hoe gaat het met u? En wat is momenteel de situatie binnen de hele Monicarta gebeuren en de AKB? Odi alasma. Odi Sranamang. We want tegen we condoleren voor het heen gaan van Tabigi Mambaga en de Gwe Bakamakandra. Ja, u ook gecondoleerd. Ja, dank u wel. Want Weidenbos die is mijn manager geweest, samen met meneer Grep, meneer Snijders, zijn mijn leerprocessen geweest. En men zou vragen Bakamakandra de Gwe. Ik denk dat wie is van de man wat taki, dat de man abi pijn. Omdat Srana man, a mama doti e kree. A mama doti e kree. A Monicarta, sa desma oprecht. Me leg u uit om me lezen. We praten afro, we taki. Misschien omdat jullie nooit moeten zeggen, maar mine taki. Vanaf mi luku in een veld met taki, want politieke partijen en vormen een regering, maar de one says don't ja, regering niet bestaan, zijn politieke partijen onderling. Wat nou today, wat begin nou today? Toch? Mi betegi minister na you met taki, mina de in de fine je lona de ingi dorpen no im lukbong. Soort minister. Voor Fanning, Indiana Jones voor Fanning. Sociale zaken. Toch, ze staat de mensen niet te woord. Wat is er? Kom zo deze maar even. Je want accidents maar, leg de maar lukken. Leg me uit. Nou was Nasranang de ja? Yes, is Ranang ja. Of je want Trakondre. Die zie na Bronsweg. De man kies je een beskoppel dat money op praten. De man kadens maar kon dat na zondag, maandag, dinsdag. Sami ne begrijpt, een man die zie, zij beheer aan money, en tegen een volk hoe Arki Sami en tegen hoe voor teka besluit 25 mei. Een man tegen hoe dat mi negi kinderbijslag. Dus nu nou een wedstrijd, wat estafette. Toch? Samsa, Brunswijk, Karun kon VP. En dan praat kinderbijslag. De man kadens maar kom naar Bronsplein. Dat is meer hoor, maar dit is niet meki om ik vond het zielig. Bakatrali, ik kom naar strafman. Toch? En drapen, minister, mensenrechten, OAS, UNICEF, IMF. Wat los maar fadong. Wat los maar kies beroerte. No de wama informeer gimi. Suma na a vrouw, sa de man moest bechago na Atoso, Bronsweg Atoso, a poli, dat a vrouw moest bekiezen wat infuus. Mina kisa juiste informatie. Maar met tegen a volk abrawatra. De man en hanga zijn opgeroepen. De man weri,
Toch, ik ben takken om mijn leesig ba. Deze maar de bloedsuiker lagi, want afro kies infuus, mijn sap zijn die afro kies infuus. Dus daarom mijn actie de man informeer me suma naar afro. Deze man zegt ik geef geen geld, hij geeft het niet. De mensen worden opgeroepen en de mensen zij worden onmenselijk behandeld. Los dat de man moest knap in een song, deze man moest knap herden, de biggie takkies aan deze man moest steken. En wat ik heb begrepen, minister, regering, nou ja, de Miasabi, maar een woordregering moest komen. Maar de politieke partijen, we gaan de wijken voor deze man. Maar we willen leggen, hoe was dat uit? Minister, ze gaan naar de gaard. Ik draai Bronsplein, Bronsweg, naar een gong. De man tak mevrouw, naar een gong de man. Dus ondanks de situatie dat is maar dit, naar een gong de mij handel. En u mag het weten, we hebben ook begrepen, dus maar zou je snel, if de trouwen wat extra money. Gaan ze snel naar binnen, ze gaan snel weer weg. Migo, die me jere atori disi, dan go naar waterkant per ministerreis doen. Ik ga naar de man, ik tak van wakker. Zonde is mijn roep op en zo. Ik tak de sap next. Ik tak mevrouw Merkens, maar de mensen moeten ook verder denken. Brievenhoofd, alle die toestanden en mij leg uit. Wel, die mensen zijn uitgenodigd. Dan gaan we een brievenhoofd. Die man zijn ze uitgenodigd geworden. Goed ja. Zie je. En de man zat dit dichtbij voor een minister. De sap next. Ik tak maar zijn die de man ekades man. Een man legt me een procedure uit. Met dat Sami begrijpt, mensen, o arkiboom, aboskopu Sami kisi, voor deze massa de let onder afvrij voor een minister. Ataki, wie je op je beschikking, je ego, de karibaka, de doen een herregistratie. Dat je doet een herregistratie, dat de man ook kari kon, voor getek je money, na geen post spaarbank, postkantoor. Ik dacht niet, dus zou we doen naar deze man. Als man abba beschikking ba. En wat ik heb begrepen, ik want tak naar UNO, luku allemaal wat money mono make foto. Make one copy, alles massa op een beschikking. Make one copy voor een beschikking. Dat je schrijft desnoods voor geef aan. Dat de man karu komt, en want dat te aanzien voor sociale zaken. Want wat gebeurt er? De mij tegen deze man beschikking. Dat de mij gwanga beschikking voor deze man. Want toen, ne kies de beschikking, baka. Deze man zijn kies de beschikking, want taki june op money moro. Want in een bewijs. Want vrouw taki, baya, de man stel me want toe vragen, ja, dat hem teken een brief. Je moet dat soort brieven in moet tekenen. Dus ik zeg het u, en ik ga helemaal, en ik ga schrijven. En ik had dit voorspeld. Na de laatste weken, jullie gaan het niet halen en toch beroven jullie die mensen. Arkimang, om UNO, vanwege een situatie zijn ontstaan, dan ik ga naar Wilvingsstraat, anticorruptiecommissie. Een anticorruptiecommissie deel. Dan ik tak eerst naar een man, dan ik tegen een man alle de uitlassen die gebeurt, dan tegen die man toe voor een anticorruptiecommissie. Ik tak is makkelijk om die mensen te achterhalen. Dan ik geef aan over briefjes die mij teken, toch? Hoe heet het weer? Nou ja. Een beschikking. En even hoor. Dit is dat mij teken. Ik zou de mij dit is dat mij teken. Ik dacht, if uno go na, suma teken van een procesverbaal voor getekend kaart voor deze man. Dat je kon erachter suma teken. Ik geef aan ook, dus bijvoorbeeld Amonisa moest praten. Suma behandel als je mag achterhalen. Om eerlijk te zijn, dus mijn luku me onder de indruk. Dan, once ma bel me op, dat om mijn money de teki me tegen go naar anticorruptiecommissie.
Dan man tegen me, de tak de pote on hold. Voorlopig nemen ze geen klachten aan. Dus dan, donderdag, nee, dinsdag, dan mi go naar anticorruptiecommissie. Mensen, een vrouw valt me aan. Nou, een Japanese vrouw. Een vrouw valt me aan zodanig. Wat is er, mevrouw? Dan moet je naar de politie om je klacht in te dienen. In de school in go die klacht in. Ik dacht, no, just schreef je anticorruptiecommissie. En ik go over aan de regering. En ze hebben een wet aangenomen. De man taki een wet neemt aan als strafrechtelijk, hoe heet dat weer, vijfjaar in elkaar. Als ze iets hebben aangenomen, toch? Dat een wetgeving, als straf, weet je veel wel. De mannen abing en voorlopig is alles on hold gezet. Dus de mensen willen geen vooruitgang hebben. Laat me tegen je afvolgen. Een regering die zie, de politieke partijen de kon zonder een beleid. Mi ik taki en allemaal kan kosten aan mij. Want de man ik doe een debat. Kunnen jullie niet één doen met de maatschappelijk vlak? De regering met de maatschappelijk vlak, het debat. Omdat hij zijn niet tak beleid naar de. Omdat meneer Santoki, president Santoki, heeft niet gewerkt met het beleid en de structuur sabe dekba. Dus de sani sabe dekba en nou roko nanga ding. Alek wan blow ay mais mang saka konja. Amang nengi fanning herstelplanner meneer sabe vergiet de ning so tide. Spencer. En Mark Spencer schreef taki dat het makkelijk voor hem was, omdat als je documenten in een lade, dan man gebruikt de documenten. Een herstelplanner die zich zorgt dat een inheemse naar de Maroon no kon in een beleidsplan voor een regering dat we kon aanmerken. Daarom in de schi. De mannen sab unu, de mannen sab de jukasama, de mannen sab de ingimang. Omdat een bakramang na teku mee. Want die mi tak persoonlijk naar een amang tegen me, want je moet gaan zoeken wat gaat verkeerd. Een bakramang tegen me, mi tak isape de inheemse de naar de Maroon. Amang na sabi. Dus jullie zijn niet meegenomen waardoor een probleem de. Sociale zaken, fanning, herstelplanner. Broken sociale zaken van zo heb je me niet. Een mooi investering sociale zaken zaken je puno. Amang tegen meneer Santoki over een vangnet. A job over vangnet. Wel Libis Arkimang Abrawatra. A vangnet bij dekba. Sociale zaken bij abi a vangnet ba. A vangnet wantaki omdat de documenten de documenten allemaal mi abi van sociale zaken. Toch? Ik denk dat ze hebben opgeruimd. Is je vangnet. If you abi one no to, i also brong, de go naar sociale zaken, dan word je opgevangen. Een vangnet. If je gasbom legi, je go drapen, vangnet. Dus maar, dan gaan we een beperking. Ze vallen onder sociale zaken. De bekiezen aan een politieke pakket. De bevado in een vangnet. Wans maar fidede, je hebt een probleem of je hebt een bril, je go in een vangnet. Maar, samsa, die awet kel kong en ashi, fanning amasatak na Holland dat una verstand, na het debat. Hij doet mee met de verkiezing, man. Meneer heeft zijn verontschuldiging aangeboden. Zegt Surinamers hebben geen verstand, zoiets. Toch? En ik denk dat die man, Mark Spencer, dat gezien heeft bij de regering. Want de man tap wat gezondheidszorg aangaat. Zou de man doen? De man schroto Aladdin poli, pedesma peganga informeer. Desma sa ab diabetes. O mensen maar foto e koti. De man tap den
poli voor de berenvrouw, te een probleem de of een chinsiki de bekangona RGD. Alla de man zijn de mij tapu. Kindervoeding de man tapu. Ik geef jullie mee, deze regering, nu zeg ik regering, want ze alle politieke partijen, die poppenblazers politieke partijen, die zeggen dat ze een regering hebben gevormd, zijn debet naar een notusa unte. Dan nou de waka. Ik kom niet doen. Dat we dansen, gemit de man. Samsa. Afas van we dansen, we toko getek de man. Dat IMF heeft dat oh. If je mee dansen, dat wordt dat straan aan de pina. De man op pina unu. Want we dansen. Ik take money, we dansen voor sensatie. We trui, we take money, we serum schreefie. Take you krabasi ano sheng. Masa pemba ano sheng. Begadoti ano sheng. Na tampum fui ala. We want geef aan Suriname, die dongelijke regering. Ze zijn begonnen zonder een beleid. Laat ze met mij komen zitten, laat me ze uitleggen. En ik wil dat de pers erbij moet. Hebben jullie een debat met de maatschappelijk vlak en met de regering? Nu zegt hij, Santoki, ik ga jullie dit doen, ik ga jullie dat doen. Die man moet onder de screening van een psycholoog of een psychiater. Ik mag het zeggen, want hij is in welgelegen gekomen, niet in het resort, 2 of 3 straten, met militaire toestanden en met agenten. Ik vraag me af waarom. Ze hebben gezegd hij is een weet je weer, president. Nee, op dat moment is hij voorzitter, hij doet propaganda. Je mag met je guard meelopen zonder uniform. Toch? En ik want tegen deze rana man. Alsjeblieft met tak nanga uno. Toch? Amoni sa we grab teki. Amama mi sabat angre kiruno. De man pina uno. Ze hebben het ook gezegd. De man sab de man teku moni, de man nyamu moni aan een mitaki. De man taka kruderi in een assemblee. Dat de man van corruptie lai. En als hij man disi, satak aan een paar kinderbijslag. Als hij man disi moest bij consumeren langer, like minister voor sociale zaken, voor actie aan minister, pe amoni de, voor deze man, want hij heeft gezegd, elke maand draagt hij uit. Maar nou gewoon, in wiki maand en je tak in op prata kinderbijslag. Want jullie hebben andere praktijken om uit te voeren. VHP-praktijken. Toch? Dus ik zeg het nog een keer aan vrouw Miluki. Ik tek 1000. Ik volwing. Poti. Na i hand palm. I hora doi. Want if je pota doi, a monica fadon. Maar met tegunu, ala money, ana money. If angre ekur kiruno, de laatste deze moest kon eten, toch we nyama grunto. Unge piki dagu blad. Want na dagu blad dat we bij. We piki up dagu blad, making you ching. Lukua exi. Un quiz un berek ba. Ik geef het nog een keer aan. Jullie worden alleen belazerd. En dan wil ik overstappen naar een pissie. Dit is nou een ding, een dossier voor sociale zaken. Nou, wat de vangnet probleem zijn niet voor sociale zaken. Maar wat tegen je dus maar toe. Dat binnenland, wat ik heb begrepen, is tijdens maar gaan de beschikking dan drie baliden. Awang schreef is naar ons systeem. Hè? En die man die is teruggeroepen door onze hemelse vader, die steeds gezegd heeft van if me make one soep me gi en je vindt een soort blok me pot in en het is asem. Dus de man hij komt
im leven je beschikking. De mij schrijven check over. Die gaan naar tweede balie. Dat tweede balie op berekenen om je money je kiezen. Dat je go back naar derde balie. Dat derde balie leg je uit of je kiest of komt terug. Ik kan niet meer praten over een bonicarta. Bonicarta bestaat er niet meer. Toch? Wat men doet is klein chimchimoni de man abi, de man en lolo jono. Ik vind het jammer mensen. Jullie worden voor de gek gehouden. Une kies aan juiste money. En wat ik heel erg vind, minister. Ik heb u verzorgd. Met tak nangai, met tak minister naar uw programma. Met tak minister. Doe ze na briefje IMF. IMF tak attack nanga unu zo moest doen. Om me kwam bako voor winkel vind. Die michi, met tak minister. Met actie. Begi fasi en agi mi. Maar die volk lik aan maatschappelijk vlak. Jippie. Want je gaat 25 niet halen. 25. Er bestaat geen moneycarta. De resterende gelden zijn maar ik take no there. Als je moest kiezen 30.000 ga je 10.000 krijgen. Het is nu uitgebreid. En wat ik wil voorhouden aan meneer Santoki. Meneer Santoki, daarom heb ik u gezegd. U heeft nooit een beleid gehad. Want als u bij een beleid. Dat je sabi. Toch? Dat een instituut de. Sa fanning. Egi score op je money. Want instituut de. If Abesaba beleid, hij kent het niet. If Abesaba beleid, look aanvraag. If Abesaba beleid, dan heb ik dus maar 800 SRD. Dan had hij dat geld gestort, dat dus maar bij kan kiezen money. Wat is er? We gaan nou maar naar Osso. Dat een vrouw taki, een boy tegen me. Kijk, mijn zus heeft een brief gehad. Ze gaat die 800 krijgen. Mensen, Arkimang. Mijn sap of na Santoki money. Of na a money sa de man moest investeren in een moneycarta. Next na schrijven. Brievenhoofd naar de ministerie. Next na schrijven. Gewoon A4. De man schrijven. Dat je kan kiezen 800 SRD. Ik weet niet of het mag. 800 SRD. Hij legt uit. Het is getekend door meneer Santoki. Dus niet de regering. Meneer Santoki. Hij geeft maar 800 SRD. Toch? En dan vind ik het erg. Ik vind het erg dat Fanning structuren no bende. En ik getuig ervan met Taki. Met Taki dat structuren no bende. Ten no structuren no de. Look ja. Me herhalen doen. Look ja. Ja zo. Minister van Financiën moest bij John Pogba. Toch? Maar je jumpen ineens in de gids maar money en de mensen krijgen het ook niet. En dan wil ik ook aangeven over de belachelijkheid voor de A-boppers. We schrijven, ja, VP je hebt omenisma. Omenisma a jepi die datra. Omenisma a jepi fuga na fanning score. Omenisma a jepi. Jullie zijn schaamteloos. Toch? Omdat die man is VP. Hij hoeft niet persoonlijk aan iemand geld te geven. Hij zorgt dat hij money deed naar een instantie. Dat de man kan kloppen naar een instantie voor finissani. Ik ben nou aan taki, maar dat is maar sabi. Koofap naar mijn baby. Koofap naar mijn baby. En koofap naar mijn baby in die zin van... Dit is maar een stage in de kiesmoney. En ze waren werkende moeders. Dan ik schreef een briefje. Nou een project. Die meneer de VP. Ik weet niet of ze dat bedoelen. Ja, dat pot wat los man scoren. En ineens misschien. Alla soort man. One soort man. Ik ga naar COVAP. Wat ik heb begrepen. A COVAP. Go in handen voor een vrouw voor VP. Dus je hebt dus maar pay. Toch? Dus die mensen betalen zogenaamd niet, maar nou een voorschot.
En dan met takken toe in de assemblee van wat gebeurt er? Waarom wordt COFAP begroot? Omdat desma epai alasani is een begroting. Ik geef het alleen maar mee, laat de mensen verder denken. Sa epsa alamala. Ik geef aan naar een volk, toch? No, naar een laatste fase. Laten jullie elkaar niet voor de gek houden. Minotegunu, die suma umu stem. Ik geef alleen maar mee. Denk je, je mama, je papa, je sa, zijn de demoro. Vanwege een volksgezondheid zijn nou een puin, drees in de ding. Denk je, den ima, ipa, isa, sa last futu. Vanwege het feit dat alle dingen shopcentra ze gaan over van diabetes, de maasroto. Denk je, je mama, je chinsa, je Egyptien zijn het demoro. Deze mensen hebben een puin gemaakt 4 jaar naar 5 jaar toe. Ik kan vrij praten. Ik zal een keer aangeven. Daarom wil ik een debat hebben. Als het kan. Tussen de maatschappij. Overal gaan ze. Ze gaan naar Nederland en ze maken ons daar belachelijk. Toch? Overal gaan ze. Laat ze een debat. Ik vraag journalisten. Ik weet niet hoe jullie dat willen organiseren. Een debat met de maatschappelijk vlak. En de mensen die zich regering noemen. Die altijd hebben gewerkt onder een politieke vlag. Vandaag aan de dag pinaren onze mensen. Vandaag aan de dag. Kijk, dit is Suriname. Vandaag aan de dag hebben de mensen hun financiële ondersteuning nog niet gehad. En ik denk dat er een procedure is dat de mannen mag praten monimoro, geloof ik. Wat ik ook wil voorhouden is, er is een gevaar. Ik heb een paar districtsmensen gevraagd. Ik weet niet of ik het mee wil nemen. Er is gezegd geworden dat mensen getraind desma taki, dat desma train desma adefu a stemming, dat teju brada isa of sani op een beperking, dat in die desma, dat ik weet niet, duidelijkheid moest komen, want ano go mooi. Dat zijn ze, dat is mij tek desma begeleide moro fara tapsan de stem. Wel mi go tapa a stratik ba. De man tak de mannen sap zo gebeurt, mi de mannen begrijp. Dus laat men duidelijk zijn dat if mi chami brada of mi sa of mi ma sa siki sa op een beperking, geven jullie me de ruimte om ze te brengen om te gaan stemmen. Want jullie hebben 5 jaar lang, 4 jaar, 5 jaar lang, hebben jullie ze gekrapeerd met gelden geven aan sociale zaken, die Monicarta situatie. Heeft u me begrepen? Heeft u me begrepen? Ik neem aan, laat men het meenemen. Het gaat escaleren. Want a veld, Pemi Bruin, Buba Dekeba, Taki, dat niks nou happen. En als we een rustige verkiezing, het is op een zondag, zei iemand tegen me gisteren. Het is op een zondag, het is een kerkdag. Laten we maar allemaal bidden dat het goed gaat. Ik vind het heel erg van wat zich allemaal heeft voorgedaan. Ik geef het volk mee. Monicarta bestaat er niet meer. Zijn resterende gelden die er zijn. En wie zijn de mensen die worden opgeroepen? Wie zijn de mensen die worden opgeroepen? Zijn de mensen die tijdens propaganda hun namen hebben doorgegeven. Dus ik denk dat je daarom een Ragubar Sintak en een Paimoro. Zijn de mensen die man ewaka propaganda. Die mij registreert is maar. Ik heb het zelf persoonlijk gezien aan de gemeenlandsweg. Als hem volk je als hem volk je registreert, dat is maar ik kies een nummer, dat is maar ik kies de money 2025. Dat we los maar kies 2022, 2023 en 2024 is nog niet uitbetaald. Jullie houden het volk voor de gek. Dus ik wil voorhouden aan de mensen. 1. Jouw beschikking met tegungba. Onbeschikking belangrijk. Een lange onbeschikking like des magaba kasi. Dat een lukusot beschikking we kiezen nu anu.
Maak een foto voor je beschikking. Hoor je naar jou. Een tekenpapieren. Die vrouw, een teken, me ook naar Sint-Vincent ziekenhuis. Mijn teken een papieren, omdat ik ben het eens over een 16 voor een pensioen. 5 jaar in mijn kiesmoney. Maar, tap alla fasi, mijn dede vind, me hoor krakti, me met moeite, want me godanga a rechter, voor lek me aba rechtsa me abi. De benadeel sa de benadeel me. Precies zo. Regering de man benadeel uno en me beg uno nanga alla respecti fasi. Una dansen met de man. De dorosi kondre e lukuno, want eigenlijk OAS mensenrechten moest komen over een situatie zou vinden die plaats. Ik ga niet blijven, want ik ben nog niet klaar met hoe dat weer? Met IMF. Ik ben nog niet klaar met IMF. Lukuja. Dit is mensonterend. Dit is mensonterend. We kosten we kruto. Mijn man tegen dat luku uliba money, jullie hebben recht erop, maar onder ai, onder tekens en zomaar. De mensen, de masabi, ze hebben een probleem, de orusma, wij lopen voor ze en de mensen worden geholpen. Ja, dus dat wil ik prijsgeven. Ik wil zeggen van mensen, stem bewust, stem op een vrouw. Ik weet waarom ik het zeg. Die me legt, hoe kan go alla de band heeft me na. Alla sansa mi taki kon uit. Vanaf mevrouw Neus. Omdat Undina veld. U stem tap Jenny Simons. Want wat tegen me, magare texture. Mi tak wat texture. Strana afanodo. Want tegen de man ego. Weten ze niet wat ze met hun middenvoet moeten doen. Om overal te stoppen en te vergeten dat ze voor ons moeten zorgen. Ze hebben ons vernederd. Ze hebben mij vernederd. Laatst, ik heb niet veel tijd meer. Hè? Laatst ben ik weer vernederd geworden. Toch? Door te gaan naar een sessie bij La Roeg over mensen met moeders die autisme. Ik ga het niet aanhalen, maar ze horen nog van mij. Ik heb daar gezeten en ik heb ze ook gezegd. Ik heb gezegd, ik vertegenwoordig de Surinaamse vrouw met autisme, kinderen met autisme, die 750 SRD niet kan betalen. De man lijkt misdom. Maar jullie horen het nog. Laten we kijken naar het politieke gedeelte. Laten we bidden, mensen. Laten we in gebed gaan. Ik zeg nog 1 keer. Alla money, ano money. Lek van we graba money. Precies zo we horen pen. Zonder sabi. We kleur wan kleur zo no sabi. Mi sabi wan problema. Dat wan man take money. I wan dungru auto. A her anu fuck up. If anu beda ai. Abo lasa her anu. Dus ik zeg het nog een keer. Alla money anu money. Unge pika dagu blad. De geboren dagu blad. If unu ap gas. Take we potenta toestong. U ontbeer, u teka ontbering de laatste wiki disi. Ja? En dat wil ik zeggen. En ik wil zeggen, mevrouw Simons, succes. Ik pleit voor u dat men voor u stemt. Mensen zouden zeggen waarom? Omdat we niet geloof meer hebben. En andere mensen die zeggen dat ze het land vooruit kunnen brengen. En ik wil ook zeggen aan die meneer, de pastor. Vanuit het begin heb ik u voorgehouden. U bent niet om in de politiek te gaan. U bent om mensen te troosten in de situatie waarin we nu zijn. En nu heeft u weer belachelijk gemaakt in Nederland om te zeggen dat wij, ik zal niet zeggen onontwikkeld, maar hij zegt we hebben een achterstand met andere woorden. En zo worden jullie bekeken. De nieuwe mensen die nu komen, en ik wil ook zeggen tegen bepaalde politieke partijen, bellen jullie me niet. En dan tegen me nou enkele boulanger-zaadjes. Ja? Want allemaal hebben jullie zwart gemaakt door chemicaliën. Om de mensen te onteren van recht. Bellen jullie mij niet. Ik zeg Jenny Simons. En het volk zeg ik Jenny Simons. Kijk vandaag aan de dag welke landen nu vrouwen hebben die een presidentschap.
meelopen. Je hebt één, hè? Zij is geworden president. De tweede is geworden vicepresident. En een derde vrouw als minister. Laten we denken dat we niet kunnen. Mensen, een luku schrijven, een lubu schrijven, een brazo schrijven, een jepu schrijven, in alla notu. Een opu anu. Ome spiti de ma spiti tapa money. Ome vloek de ma vloek tapa money. Ome begi negatieve energie de ma tapa money. Dat de mij lang doen, maar de ma pina doen. Ik zeg het nog een keer, ik praat luid hoor mensen. Ik praat luid, ik ben naar de oorarts gegaan en hij heeft geschreven ik praat luid. En met emotie, dan praat ik krachtiger. Ik zeg een lobby, met takke etawalezi voor meneer Weidenbos. U heeft uw taak volbracht. U bent gaan rusten. En ik zal zeggen, alle goede dingen, kijk niet naar negativiteit, alle goede dingen die u heeft geïnvesteerd in Suriname. Ik denk niet dat er mensen zijn, alleen Jenny Simons met enkele mensen kunnen het weer op touw brengen. Dus dat wil ik zeggen. Bedankt. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Die vriend die route door Robaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkribos como sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu. Nanga di vriend route familie. Die vriend die route familie. Bas Berg en vriend Nanga Warimbo Crioro in loop 3 uur Bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You sabi fa atori dis Egomorovara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFAYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama hoor baka Juno.